Hé, daar wie ik weer. Je moet even een keer in het Fries. En waarom zou de stad nou doen? Dan moet je goed luisteren, slimmerd. Er moet ook een keer in ons... Hij totaal maar er even een keer een filmpje komen. En dat is dit keer een Pip Patas van Louis Vuitton. En waarschijnlijk is het dan viral. Internationaal. En ik krijg een goede briek. Dus je snapt het al. Die patas maak ik gewoon internationaal even in de eter. Ik maak ze stekken hier. Deze heb ik juist er al in, want ik was zo enthousiast. Ik dacht, ik begin maar gauw. Maar toen ben ik via een camera aan te zetten. Dus je moet nog even een keer een filmpje van wat er moet buiten. Hier is het los. Ik ga even mij de Speedy Stitch hier aan het werk. en je ziet het resultaat zien. In het Fries. Hey, toedeledoei.